Je bent precies niet goed uitgeslapen. Ach, zwijgt. Ik ben zeker 10 keer wakker geworden om mijn tekst te herhalen. Bon. Je boek, je krant, je sigaret, je warme sloffen naast ons bed. En je pleziertjes eens per week de pijn wanneer je me ontweek. Ja, lap, ik weet het al niet meer, hè. Je scherpe woorden aan het ontbijt. De voorgewende vriendelijkheid wanneer je afscheid van me neemt. Het is me allemaal zo vreemd. Dag, vreemde man. Is dat tegen mij? Hey, Guido. Goedemorgen. Lukt het een beetje? En dan staat Davy achter mij en dan ga ik schuin naar voren. Dan zing ik, dag vreemde man, man van mijn dromen. Dan zegt hij, ik hou wel van die graaien in je stem. En dan draai ik mij om en dan zeg ik, oh, ik wist niet dat jij hier stond. Het was eigenlijk niet de bedoeling dat je mij hoorde. En, doe me hè. Ja, altijd een beetje rusten, hè, ma? Maar schatje, ik kan dat niet laten rusten. Vrijdag is première. En ik heb mijn tekst nog niet. Ah ja, wacht, hier. Dan zeg ik... Dat ging niet over u, maar over de man van mijn dromen. Moet ik eens vertellen wat ik gedroomd heb vannacht? Maar ik heb daar nu geen tijd voor. Je bent dus niet geïnteresseerd in mijn dromen? En je komt en gaat. Dan kan ik inderdaad beter gaan, ja? Dag, vreemde man. De tijd zal Maar komen. snap dan nu toch eens, uw ma heeft stress voor vrijdag. Jij hebt toch ook al stress voor een examen? Hey, koffie? Je bent sarcastisch niet attent. En haast onmogelijk. Zeg, wat is de bedoeling? Moeten we punten geven, of wat? Nee. Als je iets tegen mij wilt zeggen, dan moet je dat opschrijven en dan lees ik dat later wel. En dan zeg ik, Davy, mag ik Davy zeggen? Davy. En dan is die weg. En dan ineens hoor ik achter de lantaarnpalen applaus. En die komt naar voren en dan vraagt hij, zullen we iets gaan drinken? En dan zeg ik, iets drinken? Nee, graag. Dan begint hij te zingen, drinken op de wijn, bla bla bla. Je boek, je krant, je sigaret, je warme sloffen naast ons bed. En je pleziertjes eens per week. De pijn wanneer je me ontweek. Je scherpe woorden aan het ontbijt. De voorgewende vriendelijkheid wanneer je afscheid van me neemt. Het is me allemaal zo vreemd. VTM. Je beleeft het hier.